De 6e editie van het Kids Zomerfestival ging dinsdag van start. Kinderen uit Leunen, Veulen en Heide verzamelden zich vroeg op het sportpark om samen actief de zomervakantie af te sluiten. Hey, we zijn vandaag net als vorig jaar met 185 kinderen en dat vinden wij als organisatie ontzettend gaaf. Wetende dat er 220 hier op school zitten, ja, zijn we heel trots dat we dat aantal weer bereikt hebben. Hoeveel zin heb je vandaag? Echt heel veel zin. Heel veel. En waarom heb je er zoveel zin in? Omdat ik nou in groep 8 zit en dit is het laatste jaar is dat ik mee kan doen. Dus ik dacht, dan doe ik lekker mee. Dat het altijd gewoon lekker gezellig is en leuk spellen. Ik heb er heel veel zin in omdat het gewoon echt heel leuk is. Want je kan rennen en sporten en zo en dat vind ik heel leuk. Je kan spelen, je kan hutten maken. Je hoort bij andere kinderen in het team. Er is muziek. Ze zijn nu op de achtergrond bezig met hun groep samen te stellen. Dus ze zijn puzzelstukjes aan het zoeken en dat vormt een groep. En met die groep gaan ze dadelijk een thuishonk bouwen. Dus we hebben een heleboel materialen klaar liggen per kleur waar ze mee aan de slag gaan. En vanmiddag gaan we de groepen splitsen. Dan gaat groep 1 tot en met 3 een vossenjacht doen. En gaan we met groep 4 tot en met 8 en naar het bos voor kolonisten van Catan. En gaan we lasergamen in de Wetteling. En morgen splitsen we weer in de ochtend de groep. Dan gaat de bovenbouw het dorp in voor een tocht. De onderbouw heeft hier een creatieve ochtend. En zoals gebruikelijk sluiten we het Kids Zomerfestival af met een sportmiddag. Met als grote finale de touwtrekcompetitie tussen de kleuren. Hoe vaak heb je al meegedaan? Dit is volgens mij mijn 5e keer. Ja, 2 keer. 4 keer. Vorig jaar heb ik meegedaan en vaker niet. En andere jaren, wat vond je zo leuk? Welke spellen? Touwtrekken aan het einde vond ik altijd leuk en gewoon de bosspellen en zo. Levensstratego. Ja, het is begonnen in coronatijd. Alles ging eigenlijk niet door voor die kinderen. En ja, voor de kinderen mocht het eigenlijk wel weer. Dus toen hebben we met een aantal enthousiaste ouders dat binnen een maandje uit de grond gestampt. Hadden we meteen 150 kinderen. En ja, het is nu eigenlijk een niet meer weg te denken evenement op de Leunse Veulenheide kalender. Dus ja, daar zijn we heel trots op en ja, we hopen dat we dat nog een aantal jaren voor mogen zetten.